Botrivier, rivier zonder eind, Kleinkruisrivier, Duivenhoks, Maandagsoutrivier, Slangrivier, Buffeljachtsrivier, Karringmelksrivier, Korendlandrivier. Ik vind het zo'n ontzettend leuke taal. Het lijkt Nederlands, maar dat is het absoluut niet. Er zijn een heleboel begrippen die juist net iets anders zijn. Bijvoorbeeld een woord als amper. Amper betekent bij ons bijna. Maar in het Afrikaans betekent het bijna niet. Als je in het Nederlands zegt, ik heb de trein amper gehaald, dan zit je wel in de trein. Maar als je in het Afrikaans zegt, ik had de trein amper gehaald, dan sta je op het perron. Je moet zo argwanend zijn. Ik zeg altijd, wees argwanend, want anders dan komt het helemaal verkeerd uit. En bijvoorbeeld een woord als zelfbewust. De eerste keer dat ik dat tegenkwam, toen dacht ik, oh jee, dit past helemaal niet in de context. Zelfbewust, dat past niet. En toen ben ik gaan zoeken in de woordenboek, maar er bestaat geen Afrikaans-Nederlands woordenboek. Dus ik moet dan via het Engels en dan via de omschrijving. En toen kwam ik tot ontdekking dat het daar de Engelse betekenis heeft en verlegen is. Dus je kunt een personage totaal verkeerd neerzetten. Als jij het als Hollander vertaalt, dan loopt het fout. Een naam zullen we haar geven van wolken, een naam van regen, een naam van herfst, die hangt aan de kweepeerbomen. Zij die een van de vier is, van hemel, aarde, God en sterveling. Zoet zullen we haar noemen, zoete maling, zoeteke zoeteling. Spuug van genade wil ik zeggen, maar ik zit vast. Mijn tong tegen mijn tanden. Hoe is dit in mij gevaren? Toen ik ermee klaar was, ben ik naar Stellenbosch gegaan. En toen hebben we, nou zeker wel 8 sessies gehad, hebben we de hele vertaling doorgesproken, Marleen en ik. En dat was zo ongelooflijk inspirerend. Zoetemaling is bijvoorbeeld een Afrikaans woord. Maar zoeteke, dat is een Vlaams woord. En mijn moeder was een Vlaamse, want dit staat niet in het origineel. Maar we vonden het, ik heb het met Marleen overlegd, we vonden het zo mooi ritmisch. Zoetemaling, zoeteke, zoeteling. De Afrikaanse literatuur wordt nog niet altijd helemaal geaccepteerd. Het is natuurlijk een beetje een beladen literatuur. We hebben de apartheid achter de rug. En dat is niet misselijk geweest. Maar zo zachtjes aan heeft de literatuur zich daaraan ontworsteld. Die literatuur bestaat nog maar een jaar of 60. Dus dat is natuurlijk geweldig. Als dan het werk bekroond wordt van dit land en deze literatuur. Ik ben pas laat gaan studeren. Ik had altijd graag willen studeren. Maar ik kom uit Zeeuws-Vlaanderen. En zo vlak na de oorlog was er daar heel weinig op het gebied van onderwijs. En dan is het ook nog zo, mensen van mijn leeftijd gingen, de jongens, die gingen voor. Ik deed een bijvak Afrikaans in aan de UvA. En toen kwam ik 2 studiepunten tekort. En toen zei mijn docent, Hans Esther, die 2 punten moeten er komen. En dat is mijn geluk geweest. Want die liet me 2 verhalen vertalen. En met die verhalen liep hij naar Maatstaf. Dat was het toen nog. En die kwamen in Maatstaf. En toen kwam er meer vertaalwerk en meer. En toen waren er maar heel weinig mensen die dit kunnen. En zo ben ik van het een in het ander gerold. En ik heb het nooit meer afgestaan. Zo is het in mijn mond gekomen. Zoals de volgende minuut. Zoals een dief in de nacht. Zoals het nachtelijke rijzen van deeg in mijn lijf is het gekomen. Als gist, het slapende zaad, de akkerwinden. Het witte lam dat uit mij stoot en mij machteloos maakt. Is dat niet prachtig?